Lesjongen die mattenvlecht zit, dat voelt direct heel best. En zodoende is het mattenvlecht nog meestal bekend. Harrit Gelske. Dat ben een zuster van Leper Kleinhuis. Die trouwt met Harrit Gerrits Wester. En die werden helemaal op feesteind daar Hotel Prins Havenach voorbij. Het laatste speeltje, nog een recreatiehuis. Die doen al een 80 hier. Dit filmpje erop nog in 1957. Nou, hier Geld Wester, zijn vrouw. Geld Aal, die de winkel weer hier. Dit is de beppe van Jan Wester, vrouw Slotergraaf. De kwam hem van Jan Wester, van Jan en Reens. En deze had nog beppe zitten in Burger erbij, Slotergraaf. Siete van Kijpema, Siete en Ad, die hier en daar een griëntewinkel. Die het nu dan ook al verdwenen is. Er werd nog een zoon van hem, Thomas van Kijpema. En hier brengt de boodschappen voor, zeg maar lekker niet. Daar komt Aad. Aadje Bilsma, die is opgegroeid op een Zijterplaats. In de 40 squalle huis zullen we daar staan. Met links nog vlek de squalle. Dus die doen nog geen bebouwing als tussen. Nou, daar hebben we het geren. Dat is nog het land, dat is nog een wijken. In Bouke Venema. Bouke Sompo neemt. Net omdat er Sompo land hier, maar Sompo dat had een soort type skip geweest en dat is hoe de naam van komt werd beweerd. Man die ook rijdsnijer en rijdhandelaar vooral. Hier was weer een beetje kreupel, let er door voort. En die stier erom bekend dat er ook Griesel wordt vlakkenkoor. Dat is net zo mooi, maar wie wel echt het type wat dat omlaat. Pieter van Kijpema. Skipper, ik rijdsnijer en visker. Vooral het laatste. Skipper, dat weer meer zijn broer. We werden op het plak bij Noordjagers, hoe is die vrouw had straks een levensjongen. Hier is hier een kokeldroeg. Kokels, mattenbiezen, die waren in juni snieën en dan opdroegen en wintertijden waren verwerken. Hier droegen ze in de show achter een rijdbult. En dat liet er weg van een beeldje zat dat bij een woord hier in die tijd nog helemaal. Kogels binnen nog tegen krap, ze werden praktisch net meer voen en snieën in een woord. Dus nu nog wel iemand ze uit Overijssel helden. En soms zelfs uit de Biesbos. Wie een heel weus, je moest een heel geregeld omlijn worden verzeld en als er een goed droeg was, dan werd doorburgen en winterdijs werd het verbroekt. Dat was een meile Hal, mijn vrouw, de bakker. Dit is een zoon in Australië ging en dit is oude vrouw Moert, die 100 jaar worden is. En dit is haar dochter, Gelde Aal, Gelde Wester, zijn vrouw. Daar had ze de laatste jaar bij inwennen in die winkel daar bij de sluis. Bouke Rijnsje, de vrouw van Bouke Venema, die in jonge gereformeerde kerk werden. Rijnsje kon wel aardig praten, maar net zo best rennen. Zij had eigenlijk nooit moeten door. Romert Seersma, die wenden eindje boeten aan de water richting Aardegeer. Burka en Liesbetje, Romert en Reenske. Dan hebben we Reenske, die zal even wat koffiewetter op Veske. Het waaide wel aardig, kan je zien. En Romert had er wat kreers op, dus even dus zag ik hem wat knap met zich. Nu zocht hij niet dat de fotograaf weg kon werken. Douwe Hieke, Douwe van der Meersvrouw, die wenden ek boeten niet aan de woord. Skiën achter de Rijdploem, dat nog het Jerrebare spel is. Daar is het speeltje en daar went ze. Het is nog een recreatiehuis. Die doe ik al heel oud, een dikke 80. En dan Gelf en Vogeltje. Gelf en Vogeltje die werden eerst bij de timmerman, maar later hadden de boeren speeltjes gezet, kijkt oere bregen richting Aardegeer.
En dan speelt hij dat in de Roberts en dus hier nou de buitenplaats op. Ja, daar heb ik 11. Zeggen de beide goed uitkomen. Ja. Ja, en daar hebben we Arends Ali. Ali is zus van Jan Steenbergen, die nog hier wordt. En mij haar Beppe, oude vrouw Bergsma, wie het ook, onder Jerm. Die waren daar onder Afferhauswij. Broer van haar went er nog. Dat wie doe ik al een heel oud meisje. En daar komt Willem aan. Die viel eerst wel eens dat er de gulpel dicht had. Dan hebben we Willem en Minke dus wel. Willem Toering, die we straks al kijken tegen de jongen gaan met het pet op. Dat wie de heid van Wandertoering. Die doen het weet wennis. En dan komen we van Vogeltje naar aan. De vierde show dan het speeltje van Rijn Ziekbast in de vierde. En dit is opname even in Jongenskwalle Hoesen, we hadden nou even weg geposeerd. Hadden van Slotengraaf nog een keer en Bouke van Kijpema. Skipper, Fisker. En dit is zijn vrouw, een oud hutteriester. Anna Visser, die kwam van Hempers en die had wie in begin van de eeuw een hele beste hutteriester. Pieter van Kijpema, jij even aan het voekenbereidje, af aan het repareren. Je had misschien wel een alter in de voeken zitten, want dat die we repareren had. Willems Witske, Willem Pasmas, die vrouw. De man verschillende Pasmas, die nog in een woord waren. Dominic Cassis, die weer met pensioen in Oudege en die had toen een schoft in de pasterij in Jennewoord. Als je op het weet, zat het doek nog weer. Wel eindelijk worden, nog geen zinhoesjes. Mijn man en mij wat historische belangstelling. We graven hier naar de circusgeschiedenis omsneupen en hier de circusrekkenboeken bij de hand. Nou, Pieters en ook die weer doen. Zo lang trouwd, hoe lang weet ik niet meer, die hindoe feest in ieder geval. En die al zeker wat ben en nogal wat vaker beppers zitten, dus hebben we hier een stukje wat van jou. Dan ben je Hannes en Siets, Hannes van Kijpema. Eerst even wachten op een tekentje en dan mochten we stappen, vooruit. Ja. Anna. En dit is een ijs, dat is Sietske. Nou, dat is echt feest. En toen weer een Balkanane melkzaal en trouwd. We hadden daar even feest aan, maar dat is net verder bij. Ja, nou, winter dus en dit is onderwijs naar Sjerketa. En hier ben we op een oorplak, hier hebben we wat filmpjes opname van de familie van den Berg. De familie van den Berg, die komt weer uit Jennewoord. En deze jongelui die ben opgegroeid in Jennewoord en in het Kokelhoes. En met het Kokelhoes had hier beneden zo, hebben we dus echt dat filmpje opname van de familie van den Berg. Die jongelui die ken ik net al hier bij namen. De oudsten wel vanzelf, maar de jongsten die ontkomen hier dan de les. En die wennen ik net meer in Jennewoord. Dus hier doen een oudste broer in Canada erbij en dat film krijg ik in de gang.
Ja, dit is een band van Piepen van de Berg die in Canada zit. Nou, dit opname in Wolvergeer, dat is een doelwen. Dat is de eerste song van Jan en Sjut, Rink van den Berg. Rink en Ted die zijn past en paskantoorhouder, hadster in Griep. Nou, die moet even weer om, daar komen we er weer om. Rink had ik in de gemeente zitten. Dan ben ik de eerste dochter, Jets, die trouwt weer met Bernd Mink, de scootjeskipper. Het en ook, het de jongste dochter Aukje, die krijgt een paar weken geleden gestongen is. En dit weer Gerrit van den Berg, Gerrit en Liesje, die werden op Jerdenveen. Liesje leeft nog. En dit is Haring van den Berg, die de laatste jaren van zijn leven in Deventer wennen. Hadden we nog bakkersfeind West in Burgen. Daar had ik dus voetbal in West. Rink, Jets, Aukje. Haar en die steekt een sigaret, jongen. Mink, weer met de piep aan. Dat past ook meer bij een skipper. Dat drinkt dus. Jets en Auk. Liesje van Gerrit. En Ted van Rink en Herta. Hier Bernd Mink weer. Gerrit van den Berg en Haring, dit wat ons in Wang had. Dit is Douw van den Berg, ik een zoon van. Die trouwt weer mijn zuster van Jan Reens. Jan Wester, Jens en hij hier in het links. Die ben we op een W2 in Jennewoud. Douw die ben letter in Langzwergen en in Westerzwergen, dat er ook stond. Dit is zijn vrouw. Douw weer leert hij het en die had onderwoord in Burgenburg. Daar komt Rink met de pas bij het Squallenhoesweg in Jennewoud. Zo wordt achter de ouders hoeske van Jennewoud nog staan, dat nou vernijd is. En dan krijgen we in Zandveer de opening van het kokelhoes. Daar kwam muziek bij van Griep en Aardegem hier beide. Dit is Griep, zou ik zeggen. Dat kokelhoes, dat bij onkocht door de Adema Kingma Stichting uit Ljouwert. Die kon dat bestuiveren. En ze doen aan de show, dus daar bij die opening mensen van de Adema Kingma Stichting. Hier hebben we een plak voor de herberg, Vislust. En zo gaat het dan op het kokelhoes rond. Merkbare meester Opperdiek van Veen. En daar is de familie van den Berg. Die achterste met die geleide holle, dat is notaris Duintje, daar wie de penningmeester van de Adema Kingma Stichting en dus een tier weg te maken, die gang moeten zijn. Hier doen dan heel veel skipjes van de band en van de band en daar waren toen in die tijd nog zielwedstrijden mee houden. Skipjes die al hier door in Januari, dus elk makkelijk. Dan hebben we op het dik van Veen en daarachter zit met die hoed op Dominic Cassis. Een van de man die hem die inzet had ik voor het te staan komen van dat kokelhoes. En nog maar even erin. Bandje.
Deze nieuwste man, dat is Siciliaan van der Molen. Een publicist dat er nog wel een waren, die een hele paar boeken geschreven had. En ik een protagonist van volkskunst en zo soort dingen. Daarachter, dat is jou, hier komt Jetson. Daar rechtsachter is Pieter Pasma. Dit lieve mannetje, dat ligt smeden uit de Januari wel. En dan komt Roel Toren gewoon links, dan krijgt hij een Albert Hoekstra, Albert en Griet. En dan gaan we samen roeren van die ene feest naar het andere, een bevrijdingsfeest in zo'n 50. Dat hoofdzakelijk meer door de band opzet, wie zelfs. Verklaaien.